Zaterdag verscheen in België het onderzoeksrapport over het drama in het Heysel voetbalstadion 6 weken geleden. Het rapport velt een vernietigend oordeel over het optreden van de Rijkswacht in en om het stadion. Aanstaande vrijdag wordt dat rapport in het Belgische parlement besproken en nu al is duidelijk dat daar het aftreden zal worden geëist van de verantwoordelijke, politiek verantwoordelijke minister. We kunnen u nu beelden laten zien waaruit de rol van die Rijkswacht duidelijk blijkt. De beelden volgen de gebeurtenissen in het stadion van uur tot uur. Ja, en het zijn beelden die min of meer bij toeval gemaakt zijn. Want de collega's van de Zwitserse televisie besloten rond die wedstrijd de supportersploegen te gaan portretteren. En ze volgden ze steeds met 2 camera's, al weken van tevoren. Niet vermoedend dat ze daarmee tegelijk een nauwgezet verslag zouden maken van de hel van de Heysel. De reportage begint thuis bij de supporters, lang voor de wedstrijd in Brussel. 10 april 1985. In Genève staat de supportersgroep van Juventus klaar om naar Turijn te gaan. Een Zwitserse supportersgroep. Hun club moet spelen tegen het Franse Bordeaux. Als Juventus wint, komt de club in de finale van Europa Cup 1. Juventus heeft een enorme supporterschare. Over de hele wereld tot in Australië en Thailand toe. Allemaal even fanatiek. Voetbal, on est avec ça dans le cœur. C'est le dimanche, on suit les matchs. À partir de 5 ou 6 ans, on a le ballon dans les pieds, on commence à s'intéresser au football. Puis le dimanche, je veux dire, dans mon petit village, bon, on est avec ça. Hein. Alors on écoutait les matchs, puis le soir on regardait à la TV. Depuis qu'on était gamin, ça fait 6-7 ans. Mais plus l'âge passe, et plus on ressent. Hein. Monsieur Gracioli, comment on vous appelle au travail? À Juventus. Ça c'est vrai. C'est vrai ça. Et ça vous fait plaisir? Oui. Parce que vous êtes vraiment un mordu? Oui, très mordu. Pour la Juventus, oui. Et vous allez souvent au match pour suivre la oui. Juventus? Juste à l'âge de 48 ans, oui. Après, non. Pourquoi? À cause des femmes. Ils sont un peu pas tellement contents que j'y vais. Faut pas rester seul. Mais j'ai déjà porté mon ami 2 fois, 3 fois même à Turin. Elle était contente. Elle m'a répondu qu'elle ne viendra plus au match avec moi. Pourquoi? Parce que je risque d'étrangler quand la Juventus marque un but. Ça, c'est vrai. Na de wedstrijd in Turijn kunnen de Juventus-supporters hun geluk niet op. Hun ploeg heeft gewonnen met 3-0 en staat dus in de finale. Juventus speelt tegen het Engelse Liverpool. Liverpool, een stad in het noorden van Engeland. 800.000 inwoners. Vroeger een zeer welvarende stad, maar nu is ruim 23% van de beroepsbevolking werkloos. In de Liverpoolse haven werkten vroeger 35.000 mensen en nu nog maar 2.000. Maar Liverpool is een beroemde stad. De Beatles werden er geboren. En de stad heeft een beroemde voetbalclub, Liverpool. Ook wel de Reds genoemd, de Roden. Yeah, I'm proud to be a Liverpool. I'm born in Liverpool. It's proud. Yeah. And you will be forever Liverpool supporter? Always ever, yeah. You see, Liverpool only likes great players. They build players. Liverpool's a great town, great of great people. You see, and we're proud of us nation. You know, we're proud of being Liverpool. Zaterdag 4 mei, 10 uur 's ochtends. Over 1,5 uur begint de wedstrijd Liverpool-Chelsea. Het is een gewone competitiewedstrijd, maar toch staan 150 politiemensen, geholpen door ruiters en de hondenbrigade, klaar om de orde te handhaven. Alles is perfect georganiseerd. De wedstrijd wordt in de ochtend gespeeld en zo wil men voorkomen dat de supporters te veel drinken. Op een afgelegen stationnetje in een buitenwijk van Liverpool wachten 50 politieagenten op de speciale treinen die de supporters van Chelsea aanvoeren. De supporters worden allemaal grondig gefouilleerd. Speciale bussen brengen de Chelsea-supporters rechtstreeks naar het stadion. Alles is zo geregeld dat de supportersploegen op geen enkele manier contact met elkaar hebben. Om 11:30 zijn er 35.000 mensen binnen in het stadion. De poorten gaan dicht om te voorkomen dat er nog mensen bijkomen. De controle is zo scherp dat dronken supporters uit het stadion verwijderd worden. What happened? We got slug out.
Yes. Yeah. So you cannot go again? No, I'm never back there again, but we're going to do them in the pub after. Oh, yeah. Yeah. Yeah, we're going to raid their pub there. You had their pleasure? Main pub. You yeah. had pleasure? That's it. Good game? We didn't even see the game. That's it. No. Went there, had the fight, and we was off. Paid £2. Boom. What was it? £2.50. Yeah. £2.50 game, we'd never seen nothing. Nothing. Oh. All we see was Scouts. Yeah, we'll come back to see football. Yeah. We got Chelsea next week. Oh, yeah. They're going abroad to Holland. Oh, yeah. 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 You like football? Yeah. Well, we prefer the drink up. Okay. All right. See you later. Na afloop van de wedstrijd moet de politie ervoor zorgen dat de supporters het stadion weer rustig verlaten. En dat gebeurt in twee fasen. De supporters van Chelsea moeten een half uur wachten voor ze naar buiten mogen. Ondertussen verlaten de Liverpool-fans zo snel mogelijk het stadion. De supporters van Chelsea worden opnieuw in hun bussen gestopt, die rechtstreeks naar het station rijden. Op geen enkel moment komen de bussen in het centrum van Liverpool. Na afloop van elke wedstrijd gaan de Liverpool supporters naar hun club. De club heeft 12.000 leden. De helft ervan is werkloos. What do you think about Oligans? What do I think about them? I don't think very much about them. I don't like them. But in the environment we live in, unemployment, lack of opportunity, kids are turning to drugs, violence, anything for an outlet. And I don't think the government, this government, is doing very much about it. Because if they get caught, they just gotta tell enough and they'll let go. I think they want to bring back the birch, the whip. I would like to see it brought back for crimes of violence. Liverpool FC is the greatest club this country ever produced. And there's not a man alive who will tell me any difference. I've yet, the Liverpoolians, there's not a Liverpoolian alive, not an Evertonian alive, or not a Man United fan alive, they'll tell me that this is not the greatest club. In Genève maken de Zwitserse Juventus-supporters zich ondertussen klaar om naar Brussel te vertrekken. Maar bien sûr que j'y pense, toute la journée même. Dès que je, ça vient peut-être deux heures par jour, j'y pense. Ça me passe dans la tête, qu'est-ce qu'on peut faire? Ça me donne des, même en travaillant, je me dis, ouais, on pourrait faire ci, on pourrait faire ça. On veut faire quelque chose de. Et ça vous aide à travailler? Ouais, bien sûr. Parce que plus vite je travaille, plus vite le temps passe et plus vite ça sera mercredi prochain. Pourquoi cette écharpe autour du cou du Christ? Mais considérant que le Christ allait prier 40 jours dans les oliviers. Et étant donné que je sais Christ, je pensais de le mettre à prier pendant 40 jours avant le match. Un peu de superstition. Vous pourriez mourir pour la Juventus? Oui, je crois que je n'aurais pas peur à mourir, je vous dis franchement. C'est-à-dire? Je ne sais pas, parce que moi, je pense que je vais voir un match un jour que la défaite, le cœur, ça lâche et c'est fini. C'est mort pour la Juventus. Ça serait une belle mort? Oui, la plus belle que je souhaite. Est-ce que la finale de la Coupe d'Europe à Bruxelles vous fait peur à propos de cette violence dont on parle beaucoup? C'est sûr, je crois que ça fait peur. Personnellement, ça me fait un peu peur. J'espère que le service d'ordre sera à la hauteur de l'événement parce qu'on sait que les Anglais apportent beaucoup de violence lors de matchs de football. Ma foi, j'ose espérer que ça se déroulera bien. Je sais qu'il y a quand même pas mal de personnes qui renoncent à faire les déplacements lorsque les Anglais... lorsqu'on affronte une équipe anglaise parce que les supporters vraiment débordent énormément. Maandag 27 mei. De supporters van Liverpool vertrekken om 11:30 s'nachts naar Brussel. Het wordt een lange reis. 12 uur bus en ferryboot. De hele weg wordt er gezongen over een club en de bierfles is nooit uit de buurt. De Engelse supporters logeren in Ostende, op veilige afstand van de Italiaanse supporters. You think that European people understand the fans, English supporters? I don't think they really do because the class
anyone who comes from England is the same, and we're not Cockneys, we're Scousers, and we've been all over Europe. We've never caused any bother. We come, we have a few drinks, we're like enjoying ourselves, and I'm a married man with two kids, and I've come out for a day out, a couple of days out, and I'll enjoy myself. I'll get drunk, I'll sing and I'll shout. I won't miss anybody. Ondertussen zijn de supporters van Juventus in hun hotel in Brussel aangekomen. Ze maken zich op om naar de wedstrijd te gaan. À Bruxelles, eux, ils ont besoin de nous, hein. C'est sûr, nous, on a besoin d'eux, qui nous marquent les buts pour qu'on soit heureux, puis eux, ils ont besoin de nous, qu'on fasse, comment dire, le tifo, non? Parce qu'un seul, ça fait pas beaucoup de lumière. In het centrum van Brussel is alles rustig. De supporters zijn in een uitgelaten stemming en het bier stroomt met liters tegelijk. Om 2:00 middags leveren honderden bussen hun supporters af bij het stadion. Tot 3:30 is alles volkomen rustig. Ineens ontstaat er wat paniek als blijkt dat de zwarte marktverkopers hun prijzen waanzinnig opdrijven. Voor een staanplaats moet nu 80 keer de normale prijs betaald worden. 4:00. Het duurt nog 1 uur voordat de poorten van het stadion opengaan. Het wachten duurt lang. Het is warm, maar het bier is dichtbij. Binnen, waar zo'n 60.000 mensen verwacht worden, inspecteren 50 rijkswachters voor de laatste keer het stadion. Om 5:00 gaan de poorten eindelijk open. De supporters worden gefouilleerd, maar erg grondig gebeurt het allemaal niet. De politie heeft duidelijk de opdracht om alle vlaggenstokken in beslag te nemen. Buiten het stadion zijn wat kleine relletjes. Om 5:30, nog maar 1/2 uur na de opening van het stadion, zijn er al ruim 30.000 mensen binnen. Alles verloopt volgens het boekje. Buiten constateert de politie dat er een gat is gemaakt in de omheining van het stadion. Hoeveel tientallen of honderdtallen mensen zonder kaartje zijn hierdoor naar binnen gekropen? 6:00. Het Engelse vak is chockvol. Een dun hekje scheidt hem van vak Z. Daar staan alleen mensen die hun kaartje in België hebben gekocht. In principe Belgen dus. Maar al snel blijkt dat dit vak voor zeker 90% uit Juventus-aanhangers bestaat. De scheldwoorden vliegen er heen en weer. Er wordt even met stenen gegooid. De politie treedt niet op. 6:30. Het is weer allemaal rustig. De spelers van Liverpool komen het veld op tot grote vreugde van de supporters. Ook de supporters van Juventus kunnen hun geluk niet op als hun ploeg op het veld verschijnt. Amen. 7:00. Plotseling slaat de stemming om. De gebeurtenissen volgen elkaar in een snel tempo op. Een fanatieke Liverpool supporter verbrandt de Italiaanse vlag. Er ontploffen voetzoekers in het Italiaanse vak. Tientallen Liverpool supporters zien dat de rijkswacht afzijdig blijft en springen over het hek. Tien voor 7:30. Het loopt nu definitief mis. In het Engelse vak breekt nu een ware oproer los. Meer dan 200 Engelsen dringen vak Z binnen. Er wordt flink gevochten. De Italianen zijn bang. Er worden een paar gewonden afgevoerd. Er zit nu een gat in het hek. Er zijn maar 5 rijkswachters ter plaatse. Ze staan oog in oog met honderden losgeslagen hooligans en ze krijgen nog steeds geen versterking. Buiten het stadion filmen we gewonde mensen die gevlucht zijn voor het Engelse geweld. Vijf voor 7:30.
Er heerst nu echt paniek in het stadion. Een politieman in burger probeert angstige Italianen tegen te houden. Ze mogen hun vak niet verlaten. De Engelsen chargeren opnieuw. De hel is nu los. De politie staat machteloos. Honderden mensen komen klem te zitten. Tientallen mensen stikken en een deel van de muur stort in. Wie onder de kokende massa terechtkomt, is verloren. Quello e la polizia belga che cosa fa? Voi avete registrato per televisione, avete ripreso tutto, da chi è iniziato? Noi abbiamo i figli, non lo so. Questa è gente che non merita di giocare a football. Questa è l'organizzazione dei flic, là aussi, faut pas l'oublier. E moi je vous dis un truc, peut-être les Anglais ont gagné 11 à 0. On se mord à zéro peut-être. On en parlera. Vous étiez là? J'étais là au-dessus, là, on peut le voir là. Dégueulasse, les morts, mais c'est pas possible. Il y a des morts, voulez-vous que je parle en français ou en anglais ou en italien? Il y a des morts, monsieur. Il y a des morts, c'est une honte qu'il n'y a pas eu de service de la part des autorités belges. Il faut le dire à la télévision suisse. Les plus qui l'ont gardé, mais c'est comble. C'est comble. 7:55. De Italiaanse supporters van de overkant van het terrein willen zich wreken. Ze rennen op de Engelsen toe. Op dit ogenblik lijkt alles mogelijk. De Rijkswacht is nu zelf ook in paniek. De Engelsen zijn nog lang niet gekalmeerd. Ze proberen de hekken van hun vak af te breken. 7:50. De cameraman die tegen de stroom vluchtende Italianen ingaat, kan met moeite doordringen in het beruchte vak Z. Het oog van de camera registreert nu de beelden die de wereld zullen schokken. Het onmogelijke is toch gebeurd. Liverpool-Juventus eindigt met 38 doden en vele honderden gewonden. Ja, en daarna, u weet het, werd er dan toch nog gevoetbald. In de studio in Brussel zit nu onze correspondent Frans Tiltjens. Frans, welkom. Ja. Zaterdag is het onderzoeksrapport uitgekomen en het lijkt nu ook nog uit te monden in een politieke rel. Wat denk je, gaan er koppen rollen in België? Ja Kees, als het aan de Belgische oppositie ligt, dan gaan er inderdaad koppen rollen. Die oppositie bestaat uit Vlaamse en Waalse Socialisten en de Vlaamse Volksunie. Die willen vrijdag, als in het Belgische parlement een debat wordt gehouden over deze heizelzaak, willen die motie van wantrouwen indienen tegen minister van Binnenlandse Zaken Nouton. Die oppositie die vindt namelijk dat Nouton politiek verantwoordelijk is voor het drama op de Heizel. En ze willen de minister naar huis sturen. En de oppositie die baseert zich op een onderzoek wat een parlementaire enquêtecommissie heeft gevoerd. Een onderzoek wat de afgelopen weken is gehouden. En een meerderheid van die commissie komt tot de conclusie dat Nouton politiek verantwoordelijk is. De vraag is nu alleen wat vrijdag gaat gebeuren. Of een meerderheid uit de Belgische Kamer inderdaad die motie van wantrouwen zal steunen. En Nouton naar huis zal sturen, want dat zal automatisch leiden tot een kabinetscrisis. En ik vraag me af of men dat hier wil. Nouton heeft dit weekend, meen ik, gezegd dat hij vond dat de maatregelen voldoende waren. Ja, dat heeft hij duidelijk gezegd. De maatregelen waren voldoende. Hij denkt dan ook niet aan aftreden, voelt zich ook niet schuldig. Alleen heeft hij gezegd, ja kijk, die Rijkswacht die werd wat verrast door het vroege uitbreken van de rellen. Nou, wat we net op die film hebben gezien, laat duidelijk zien dat dat klinkklare nonsens is. Er zijn inderdaad al heel vroeg op de middag rellen uitgebroken. Er waren heel weinig Rijkswachters bij. Die rellen zijn doorgegaan en er kwamen nauwelijks Rijkswachters bij. Dat hebben we duidelijk op de film gezien. En op het hoogtepunt van de rellen waren er nog maar weinig Rijkswachters. En die er waren, die zijn ongecontroleerd en ongecoördineerd hun gang gegaan. Dus die film heeft duidelijk laten zien hoe falend dit beleid van minister Nouton was. En het is in feite een ondersteuning van de conclusies van het parlementaire onderzoek.
Belangrijker dan de politieke verantwoordelijkheid is, vind ik tenminste, wat er nou van te leren valt, zal de Rijkswacht hier wat van opsteken, zal dat veranderen? Ik denk het wel. De Rijkswacht ging door voor een keurig georganiseerde semi-militaire macht, een staat in de staat, zou je kunnen zeggen. Nou, die Rijkswacht die heeft volledig gefaald in het drama op de Heizel. En ik denk dat met name aan de top bij de Rijkswacht, dat daar wat koppen zullen rollen. Verder zullen hier in België voor het begin van de voetbalcompetitie de stadions worden gecontroleerd. En ook voor het begin van iedere internationale wedstrijd zullen de stadions hier worden gecontroleerd of ze nog wel voldoen aan de eisen. Dat is het laatste besluit? Dat is het laatste besluit van gisteren, ja. Zes Engelse supporters die zitten nog vast in België. Wat gaat daar nu mee gebeuren? Ja, die zullen voor de rechter moeten verschijnen. Er is al één Engelse supporter vorige week voor de rechter verschenen. Die man die werd verdacht van het wegnemen, het pikken van een hotdog uit een patatkraam. Dat is nooit bewezen, maar hij werd wel veroordeeld tot 9 maanden gevangenisstraf. Ik denk dat de Belgische rechterlijke macht met hoge gevangenisstraffen, ja, de supporters wil waarschuwen dat ze geen rellen meer mogen veroorzaken in België. Frans, bedankt. Graag gedaan. Ja, en dan heeft de Nederlandse minister van Binnenlandse Zaken vandaag nog aangekondigd dat hij morgen een landelijk overleg voetbalvandalisme hier zal instellen. 5 ministeries doen eraan mee en verder deskundigen uit de voetbalwereld, deskundigen van de politie en van de spoorwegen. En binnen een jaar moet deze groep met de eerste aanbevelingen komen voor de bestrijding van het voetbalvandalisme in ons land. Brandpunt, een goedenavond.